Nu rijden er nog wat auto's en schijnt de zon. Maar aanstaande vrijdag, als de zon ruimte heeft gemaakt voor de maan, tovert de organisatie van de Hulst by Light Run de binnenstad van Hulst om tot een hardloopparcours. Het evenement wordt voor de 10e keer gehouden en is met 1500 deelnemers inmiddels een gevestigde naam op de activiteitenkalender van Hulst. Je kan rennen, wandelen, je kan 5 kilometer, je kan 9 kilometer doen. Dat is eigenlijk de Hulst by Light Run. Belangrijk om daarbij te vermelden is dat het geen wedstrijd is. Er is zelfs niet eens tijdsregistratie. En dat hebben we in het begin gedaan, dat was een chaos. Want dan komt er dus 1500 mensen komen er binnen gelopen en dat was niet te doen. Het voornaamste is voor de gezelligheid en de gemoedelijkheid, zodat de mensen over de straten en door de wallen van Hulst lopen. Dit jaar doen dus 1500 deelnemers mee aan het evenement. Alle plekjes waren op 1,5 dag vergeven. Maar met dit aantal is het limiet wel bereikt. Want we kunnen echt niet meer op het parcours krijgen en de veiligheid staat natuurlijk voorop. Maar het is wel de moeite. Het is prachtig als je dat hier allemaal ziet vertrekken. Met al die lichtjes, versieringen. Ja, dat was gewoon hartstikke leuk. De eerste keer dan hopen we op dat er 200 mensen zullen komen. En toen was het nog ter plekke inschrijven. Hè. Nu is het met voorinschrijven, dus dan is het allemaal al goed afgedekt. En de mensen stonden echt tot achter in de Gentsestraat, stonden te wachten bij het restaurant Bonte Hert, om in te schrijven. Toen waren we ook niet op tijd om te starten, want dat ging gewoon niet. Het begon allemaal meer dan 10 jaar geleden, toen Ingrid een telefoontje van Tony kreeg. Ja, het is begonnen eigenlijk in 2014. In oktober zaten wij met de hele familie een weekendje in Domburg. En toen werd dus de kustmarathon georganiseerd. En toen deden zij daar voor de eerste keer ook de lichtjesrun. En dat was van Domburg naar Zoutelanden. Nou, ik heb meegelopen toen, want ik heb me daarvoor ingeschreven. En het was echt geweldig om te zien. Dat je die dansende lichtjes over over de duinen zag gaan, over het strand zag gaan. Ik zei, nou, dat moeten wij in Hulst ook gaan organiseren. Dus en zo is het geboren. Dus ik had geen keus. Nou, we zijn er ook eigenlijk best wel heel trots op. Ja, natuurlijk. Zeker. Maar er is ook een tijd van gaan. Niet voor de Hulst by Light Run, maar Ingrid en Tony hebben als grondleggers van het evenement besloten te stoppen na deze editie. Het is op een gegeven moment mooi geweest. Het is hartstikke leuk om te doen, maar het wordt ook tijd dat de jeugd het over gaat nemen. En we hebben ook een aantal hele nieuwe leden die mee willen gaan doen. En dus het is voor ons een mooi moment om ermee te stoppen. Ja. En ja, na al die jaren heb je toch veel mooie herinneringen opgebouwd. De aankleding, maar dat is elk jaar proberen we dat steeds mooier en mooier te doen. De verlichte molen, in Hulst, die letters die in het park staan, ja, noem maar op, dat maakt het allemaal zo mooi. Eigenlijk als we ons gezicht lieten zien, alles werkt gewoon mee. En dat vind ik ook echt wel een heel warm gevoel dat dan ook gewoon nog kan. En ik hoop dat ze dat natuurlijk ook blijven doen. Ja.